Unbelievable. Kan ze geloven van je me bij die week, omdat ik slaap? Ja, wat is volgende? Kan er maar ook eens azen over die week. Maar dan als ik een robot. Als ik hem maak van metaal, maak ik robotgeleden. Zie die man gewoon van mij, maak ik robotgeleden. Ik dan net ook keer ook zeggen. Doe hier robot met keer ook zeggen. Ze kan niet bro. Maar weet je hoe kan ze niet? Maar robot zit die zielen niet. Hoe kan iemand alsjeblieft voor mij zeggen waarvan ik moet praten? Ik het op al luisteren toen zij praat aan een robot ziet Kellogg's. Weet je wat? Is een goeie nis dit? Hoe kan ik mis doen wat ik wil man? Mij is mijn reels. Hoi, het is mijn huis, mijn reels. Als je naar die dag blijft, moet je tenminste samen kijken. Wat betekent het? Hoi, maar moet je helpen in huis. Zoals wasgoed was, schoonmaken en betaal voor een paar goed. Ik was goed. Nee, dat doe niet meer wel. Maar ik betaal voor goed in liefst. Zoals wat? Ik heb ooit nog weer een paar kousen gekocht. Een redbit kousen. Een redbit. Hoi, Kluffy. Je zal een nummer moeten kijken waar aan een week mee, bro. Relax man. Maar hoe is ik? Ik denk morgen aan een week. Hoor hem. Salut. Hoi, ik ben aan de werk gekeken, hoi. Nee, ik heb nog een. Ik heb nog een week gekregen en ik heb nog een week zoeken. Pero heel goed tijd, ga niet om maar iets zetten, ja. Wat? Rai, wat? Zij gaat hier van mij iets zetten. Weet je hoe kom je? Want ik kan nog weer goed vat en ik ga het maar uit. Nee, recht zo. Recht zoeken. Ik zou gewoon niet meer goed krijgen. Ik ga nu. Ja, nog reren, maar ik maak iets ook. Ik heb mijn zak gepakt en ik ga nu, bro. Is mijn zak, hij. Dan zal ik me goed maar in die zakje dan vat ik me goed, bro. Dat is mij goed, hij. Kijk je, vat die wel goed, man. Ik nodig even jou niet. Ik nodig ook heel goed, die. Je kan het op mij hier maken, maar ik ga nu. Ik ga nu. Ik zal de machine nu om te meneer. Ik nodig niemand, ik is Kluffy. Ik zoek je weer, ik kom zoek van mij. Ik geloof het. Ik ben kijk voor mezelf, ik kan. Hoi, zorg voor mij alsjeblieft, mijn bro man. Zorg voor mij. Nou, Jimmy, als ik Roderick mee broer, man. Onze langklasse praat mee, man. Ik kan niet geloven, man. Wie is Ja, Roderick? broer, aan die mosselbijes. Maar ik kan dan mee, bro. Ik heb langklasse mijn beste vriend gezien. Beste vriend. Ja, met terug, man. Als iemand die dan krijgt, zie hem, man. Wie is hij? Nee, dat is Roderick, een oude vriend van mij. Ik denk dat jullie als beste vrienden. Nee, ik weet niet. Whatever, mij bro. Bedoel je man, whatever mij bro. Als jouw beste vriend of als hij niet. Hoi, Kluffy.
Ons zitten nog beste vrienden in mij, bro. Ons allemaal lang niet uit. Nee, Roderick is duidelijk. Zij zal hem like. Yo, ja, Jimmy. Malik nog krijgt dat ja. Steeds is man uit vergelijken. Nee, Malik. Nou, hoe je laat toe hem moet, man. Balik me. Nee, bij die kamp niet, bro. Sami kerk. Boring. Hij was bij pijnlijk. Dus ja, ik kan dan nog eens naar bij die kamp. Even ook een keer geweest, hè. Wat ik kom met met Jimmy. Zit de big dog. Nee, eerste woord is meestal niet. Ay. Zo, jullie doen moet. Nee, ik kan die man niet Wacht. ontmoeten. Laat ik een story vertellen. Zij praat kak. Zij vertelt die story tegen ons toen. Je ontmoet. In die oorlog. Aitik. Ik was een captain van een submarine. Ik was in die Navy met second. Zij zien Jimmy. Jimmy was een cleaner. Jimmy was altijd daar om je toilet schoon te maken achter mij. Ze klaar kakken. Jimmy is een goede broer, man. Dus we gaan in close beginnen raken. Jimmy beste vriend. Hoi, Kluffy. Ook moet weer goed praten. Ons zitten moet bij de bibliotheek. Maar ze doen nog uit daar bij die beats, hè. We doen nog kooi, sla die branden was om. Ja, kom daar maar uit daar. Want dood zei hij daar. Toen is daar een vriend zijn hard gelopen. Toen zag hij al naar ons. Ja, hij was wel. Hij was pak wel tegen jongen. Doe jullie praten van goed dat niemand wil waren. Huh?